wat doe je het allerliefst in vrije tijd? En 6 kinderen, sport. Nou, dat is eigenlijk wel best wel veel. Ik ben van de Kleine Ambassade, mijn naam is Friede. En wat wij doen eigenlijk is allerlei projecten om kinderen en jongeren, hier zijn het kinderen in Zuidoost-Friesland, dichter bij hun omgeving te brengen. Dus een actieve rol te laten spelen in hun omgeving. Ja, het is een superleuke dag en wat ik zo tof vind is dat die kinderen echt heel veel positieve energie hebben. Je ziet echt dat ze betrokken zijn, dat ze mee willen denken, mee willen doen. Ja, en dat op een hele open en positieve manier. Dus dat is echt al de winst van de dag wat mij betreft. Ja, het is een hele leuke dag. We leren veel over ook gewoon wat het kinderpanel doet. Ik vind het een hele leuke dag, want ja, we zijn hele leuke dingen aan het doen. En ja, het is ook heel leuk om anderen te zien die je eerst nog niet had gezien en die je nu dan wel ziet. Dat is heel leuk. Wat ik van de dag vind, het is een heel bijzondere dag. Het is heel leuk dat kinderen een keer even uit hun eigen omgeving komen, op een heel andere plek. Dat ze na moeten denken over dingen waar ze het normaal nooit over hebben. Wat ik vooral heel leuk vind, dat ze heel actief aan de slag zijn. Ik denk dat het een heel inspirerende dag is voor de kinderen en het zou zeker een vervolg moeten komen.